beetje onverwachts bezoek. Ik zeg een klein beetje, want er stond al wel op de planning dat hij morgen of eind van de middag vandaag zou komen. Maar hij is al begin van de middag. En dan heb ik het over de loonwerker om zoden te bemesten. Dus we hadden nog de hekken nog niet klaarstaan, zodat hij achter de boerderij kon rijden. En de koeien liepen ook nog buiten. Dus hij heeft even snel van een andere put mest gepakt om alvast het begin te maken. En daar hebben wij de koeien naar binnen gedaan en achter de hekken losgemaakt. En nu is die, nu pakt hij er wel weer achter van de koeienmest om het gras te bemesten. Dus kleine verandering in onze eigen planning ook, maar ja, het maakt niet zoveel uit. Het kwam zo beter uit voor de loonwerker en het is iets eerder, maar goed. Omdat hij er nu al is, dan moet ik nu alvast de koeien gaan voeren, omdat ze nu binnen zijn. En daar ben ik nu iets later mee, maar ja, ik had gelukkig nog wel een klein beetje voer over van gisteren, dus dat scheelt al iets. Het verandert je dag ook wel een beetje. Dus ik ga nu het voeren afmaken voor de koeien en dan ga ik straks nog een stukje van de loonwerker filmen om te laten zien. Dit is weer mooi schoon. Dan kan hier weer nieuw bokjes komen te staan als er weer een nieuw kalfje komt. Voordat we verder gaan met de video wilde ik even iets mededelen. Ik heb ondertussen bijna 3000 abonnees gehaald. En het leek me leuk om bij de 3000 abonnees iets weg te geven aan jullie. Dus ik wil dan een winactie organiseren. Dus zodra we de 3000 abonnees hebben gehaald, dan laat ik jullie weten wat de winactie is. En dan kan je ook meedoen, gewoon gratis. We hebben nog ongeveer 150 abonnees nodig. En ik weet dat er ongeveer 80% van jullie die kijken niet geabonneerd zijn. Dus ik denk dat we binnen 1-2 video's dat al zo gehaald hebben. Dus hoe sneller we dat gehaald hebben, hoe sneller jullie kunnen meedoen. En abonneren is gratis, dus klik vooral op het abonneerknopje en dan zien jullie bij de volgende video misschien al wel de winactie.
Deze pink heeft nog steeds niet gekalfd. En ik ga hier weer een nieuw stukje stro in doen. Maar ze zal binnen een paar dagen wel komen. Bij je pink kan je dus goed zien dat ze een uien krijgt. En de banden hier bovenop, die lopen hier zo. Die zijn aardig weggezakt. En hier wordt het ook wat groter. Dus dan ga ik die strobal nog even losmaken. En dan wilde ik ook nog iets anders vertellen. Want volgende week ga ik op vakantie. En dit is dan de video voor zondag. Als je deze video kijkt, dan is het zondag. En dan de volgende video. Die heb ik van tevoren al opgenomen. En dat is een iets andere soort video. Want dan ben ik namelijk niet op onze bedrijf thuis. Maar was ik een weekendje weg. En ik hoop dat jullie die ook wel leuk zullen vinden. En dit was alweer het einde van de video. Ik hoop dat je de video leuk vond. Dan kan je duimpje omhoog klikken. Heb je nog een vraag, dan kan je dat achterlaten in de comments. En dan zie ik jullie hopelijk weer in de volgende video. En dan wil ik mijn zus nog bedanken voor de animaties in deze video en het maken van mijn logo. Doei doei!